nuevamente por participar con nosotros, excelente. Hemos tenido una participación de por encima de 100 kiters internacionales de Aruba, Curazao, Venezuela, Europa, Holanda, de todos lados están aquí hoy. Pasándola bien, divirtiéndose, un día agradable y saludable, todos con sus disfraces, having fun. Ahorita, ¿qué es lo que vamos a ver? ¿Vamos a ver una competencia de qué ahorita? Ahorita acaba de pasar la competencia de la carrera, ahorita vamos a hacer la competencia de freestyle, donde tenemos unos International Pro Riders. Ellos van a demostrar todas las agilidades que tienen y un buen show, lo disfruten. Mucha gente disfrazado, ¿qué es esto? Esa es la característica de Caimanera. Caimanera desde el día 1 is to have fun, para divertirse y todo el mundo disfrazado. Cuando está disfrazado no hay reglas. Het is hier helemaal geweldig. Ja, hoe gaat het met Caimanera? Kijk maar even in de rondte, want het is gewoon helemaal super hier. Iedereen op het water geweest, echt heel mooi. Kite je nog? Sorry? Ga je kiten? Nee, ik ben geblesseerd. Dus ik ga weer lessen nemen. Hoe gaat het? Ja, goed. Superleuk. Ja, echt een party. Kite je ook of komen kijken? Kom hier voor de party. Okay, Mario Bros, Mario con vai. Bom, basta bom. Kite ka ba? Ai sì, avem acabasi il long distance race, perché guardando per freestyle. Wat bij de freestyle lang? Sì. Como tá evento aqui? Ja, esse aqui no evento basta bom, passou na Bonaire. Não tem echt uma competência de kite, então de repente o que 3 anos acaba, kite maneira tem, então é isso, tem nível de kite surf também na Bonaire, não? Oké, Caimanera, hoe gaat het vandaag? Ja, geweldig. Leuk. Lekker windje, mooi sfeertje. Iedereen lekker verkleed, gek. Kostuum. I'm Cleopatra. En de fairy tale. En de bees. En jullie gaan ook kiten natuurlijk. Net de race gehad en straks gaan we nog wedstrijden houden met freestyle en springen. Dus ja, zin in. Hoe vind je die Caimanera? Ja, te gek. Al 3 jaar lang. Ja, geweldig. Het is mijn tweede jaar, maar top. Voor mij de eerste keer, maar zeker nog een keer. Engels, Nederlands? Wat jij wil. Nederlands, oké, goed. Oké, wat is your custom? Mijn custom is de Hulk. Kite je ook vandaag? Wat doe je aan freestyle? We gaan dadelijk een beetje freestylen. Vrij stijl. Hoe vind je deze event? Fantastisch. Ja, dit is de mooiste dag van het jaar, Bonaire. Dankjewel. Heel goed.